Ibo, het is Petra's bedtijd hoor. Oh ja, hou eens even vast, Babbeloe. Hallo, grote, kleine, dikke en dunne kinderen. Hier is Pipo, hier is Petra en de pret begint. Nou, pret zeg. Vandaag hadden we een moeilijk avontuur. U heeft de dikke deur gevonden. Petra, nou niet alles verklappen, hè. Alles op zijn tijd. Nou, het begon zo. Pipo raakt me lekker niet kwijt, nee. Dat komt door mijn tijdrader. Ja, iedere keer als Babbeloe wat lekkers bakt, dan kan ik precies door mijn stuifsnuifertje ruiken waar ze naartoe gaan. Ja, Pipo raakt me nooit kwijt, nee. Wat is dat? Oh, Pipo probeert mij te foppen. Oh, die gaat natuurlijk eigenlijk stiekem een taartje zitten eten. Ja, die is stiekem uitgestapt. Oh, maar dat zal hem niet lukken. Nee. Ik volg gewoon zijn voetstappen. Oh, wat ben ik toch slim. Oh, wat ben ik slim. Ja, daar is Pipo. Eens even kijken wat hij precies uitvoert. Eens even kijken, waar zit hij? Ja. Oh, hij graaft een kuil. Oh, dat doet hij om mij erin te laten vallen. Ja, maar dat heb ik lekker begrepen. Dat zal ik hem afleren. Wacht eens eventjes. Kom maar, dikke deur. Dan krijg je een taartje. Hé, dat is vreemd van jou, Pipo. Hey. Waarom, dikke deur? Anders ben jij zo gierig met taartjes en nou zeg je ineens kom maar. Nee, Pipo, jij voert wat in je schild, hè? Nee, dikke deur, ik voer alleen mijn taart. Kom maar, dikke deur, ik doe je niks. Oh ja? Ja. Nou, goed, hè? Ja. Dan kom ik. Ja. Omdat jij het zo vriendelijk vraagt, hè? Ja, vraag. Zo. Ja. Zeg, dikke deur. Ja. Loop jij altijd met een bochtje? Nee, dat doe ik niet, hoor. Nee, dat doe ik alleen maar als mensen een kuil van mij gaven om het erin te laten vallen. Ja, Pipo, jij hebt verloren. Eindelijk. Schapper, je flappen, je flappen. Ja, dan heb ik lekker een taartje. Kom maar. Ja, meneertje. Is die automobiel van u daar? Ja, wat zou dat? Weet u wel dat u daar niet in mag rijden? Oh, nee? Hij valt in mijn kuil. Jouw kuil, dat is ook wat moois, hè? Huh? Wat? Dat is een valstrik om de politie erin te laten lopen, hè? Nee. Kom maar mee, mannetje. Maar meneer de agent, die kuil, die is van Pipo. Ja, Pipo, koeien, Pipo, waar ben je? Pipo. Oh, heb ik weer verloren. Ja, die dikke deur, hè. Maar voorlopig zullen we al geen last meer van hem hebben, hè. En ik heb van jou ook geen last als jij nu gaat. Ja, mijn lievertje toch, hè? Wel te rusten, schatje. Slaap lekker. Tot morgen. Dag, lievertje. Dag, vogels. Dag, bloemen. Dag, kinderen. Wel te rusten.